Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Welkom bij weer een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Ja, de bokkeriers. Wem worden dat nu precies? Worden dat echte bandieten of Robin Hoods? En hebben ze eigenlijk wel echt bestangen? Dat komt je straks te weten. Ja, du bent jong in de kracht van die leven en de heurst is niet meer lang te leven hebt. Ronald Herregraven heeft uitgezaaide darmkanker en ik komt hier vandaag over vertellen over zijn deelname aan het BNN-programma Over Mijn Lijk. Ja, en zanger Jos Menne reisde eerst de wereld over met zijn rockbands en nu heeft er net een nieuw album uit met een heel ander genre. En welk genre dat is, dat gaan we zo meteen horen. Maar voordat we met Limburg Vandaag gaan beginnen, gaan we eerst even praten met Maurice van der Linden. Maurice, wat zit er vandaag allemaal in het nieuws? Ja, Joost, we gaan het natuurlijk hebben over de redding van Fortuna Sittard, die uiteindelijk een desillusie bleek te zijn. En een Limburger die gaat maandelijks te gast zijn bij het populaire televisieprogramma De Wereld Draait Door. En wie dat is en wat er precies gaat doen, dat gaat ons Wim Kremers straks vertellen. En Joost, kent je ook de bijnaam van de stad Weert? Ja, dat weet ik wel. Dat is de Vlaaienstad. Dat is helemaal correct. Maar sinds gisteren hebben ze er nog 2 titels bij. En welke dat precies zijn, dat hoort ze straks in het nieuws. Ja, Maurice, ik wens je heel veel succes. En wij gaan hier de uitzending heel goed beginnen met een lekker glas rode wien. Ook proost voor onze gasten. Ja, want ik zit hier namelijk bij Stan Beurskes van Wijngaard Sint-Martinus uit Veilen. Ja. 2 weken geleden was de nationale wijnkeuring en Limburg is er goed uit de bus gekomen. Ja. Ja, voor zo'n 10 medailles gevallen, waaronder dan 5 voor onze Wijngaard, maar ook nog Wijngaard Kapelkeshof en de Plank. En ja, zeg maar, dat is ook leuk voor Limburg dat we weer op elkaar staan. Ja, zeker. Heeft Limburg dan zo'n vruchtbare grond? Nou, vooral kijk, Noord-Limburg en Zuid-Limburg is natuurlijk anders qua grond. Het is niet alleen maar de grond dat deed, het is ook de wijn maken natuurlijk. Maar de kwaliteit kunt wel op de Wijngaard, dat is absoluut waar. Ja, want hoe werd dan allemaal op gelet? Ik bedoel, je hebt 5 medailles gewonnen. Ja. Wat zijn de criteria om zo'n medaille te winnen? Ja, dat is volgens het officiële van het OIV, dat is Office International de Vijfde Vigne. En daar zitten allemaal de beste sommelier van Nederland zit er bijvoorbeeld in, Magister Vinis van Nederland zit erin, van Hunter Vief, die zit allemaal erin, bijvoorbeeld de professor van Neustadt zit in de jury. En die beoordelen dat op 100 punten systeem. En als ze dan meer dan 80 punten has, dan gaan ze medailles winnen. Ja, en dan zien in die hele test zien er veren rode wienen goed uitkomen. Dit is er een van. Dit is er een van. En wat is hier zo bijzonder aan? Ja, dat was, ik vind zelf persoonlijk het rode wien natuurlijk het anders is in Limburg. Ja, meestal voor witte wien. En ik vind het op zich wel heel erg leuk om toch een Limburg rode wien te maken. Was een beetje gek verzin, maar ja, dan want is dat lastig? Hoe moeilijk is dat? Ik vind het wel lastiger. We maken ook witte wien. Dat is toch allemaal net gemakkelijk. Omdat bij rode droeven is de rijpheid het allerbelangrijkste. Dus verwacht eigenlijk tot het allerlaatste moment. En dan oogsten we. En die riepen natuurlijk door de zon. Ja, en die lieten het hier in Nederland vaak afweten. Ja, maar daarvoor moest natuurlijk weer rassen kiezen die natuurlijk toch wat beter met hem kunnen gaan. En kijk, we zitten natuurlijk in Chili, dat is natuurlijk zo. En dat zal ook nooit gebeuren, dus dat weten we. En daarvoor geeft ze gewoon ook in de wijnkelder ook rekening mee houden natuurlijk. En dan, want hoe belangrijk is dat klimaat? Voor de... Nou, klimaat is natuurlijk belangrijk. Een droef heeft natuurlijk wel warmte nodig en zonuren. En dus dat is op zich is dat belangrijk. Aan de andere kant kent ze natuurlijk wel door de liggen van de wijngaard, de rassen die ze neemt. Maar bijvoorbeeld ook in de wijngaard minder oogsten. Hè. Dus zeg maar, als in Chili 12.000 kilo oogst ze 4.000 kilo. Dat is 3 keer zo weinig. Ja, daar kent ze dus wel met spelen. En dat zal zo moeten in Nederland. Ja, werd er dan nu bij zo'n nationale wijnkeuring, werden die wijnen alleen getest als zij de Nederlands wien of werd er rekening met gooien? Ja, daar hebben we dit jaar ook Belgische wijnen met gedaan, maar het is vooral dat het internationale standaard is. Dus op het moment dat Steg hier een prijs wint, was ze die ook in Boeteland winnen. En het grappige is, wat ik gemerkt dan, is dat Nederlandse wijnkeurders eigenlijk strenger zijn als een Boetelandse wijnkeuring. Want als we de wijnen in naar Vienna sturen of naar Berlijn, dan holen we eigenlijk meer punten als dat voor een Nederlandse holen. En dat kunt, en ik snap dat ook wel, jullie willen gewoon, het zijn natuurlijk hele bekende sommeliers, en die willen natuurlijk dan niet, die willen zo het hebben van, als we dan 1 medaille geven, ja, dan moet het gewoon wel echt goede wien zijn. En dat merk ik wel. En dat vind ik op zich ook prima.
Dus, Want je reist als wienmaker, moet ik het zo noemen. Reist u de hele wereld over, maar heb je dan ook wel eens een flesje Nederlandse wien metgenomen? Ja, tuurlijk. En dan nog zo'n verrassen. Nee, want wat vind je er dan nou van? Want het evolueert natuurlijk Nederlandse wien, de Soer, of Limburgse wien, de Soer. Dan denk ik van jongens, dit zijn voor allemaal al echt gepasseerd. En Lu zijn echt verbaasd van de kwaliteit. En ik ben ervan overtuigd dat Nederlandse of Limburgse wien gewoon echt hele goede wien is. En dat is gewoon waar we ook voor moeten staan. En dat voor met z'n allen echt een hele goede kant doet gunt. En eigenlijk vind ik gewoon dat elk restaurant, een zelfrespecterend restaurant in Limburg, gewoon Limburgse wien op de kaart moet zetten. Dat vind ik gewoon. Dus we doen eigenlijk niet honger voor de Fransen en de Chilenen? Nee, we moeten ook een beetje Nederland blijven. We moeten ook onze eigen economie ook stimuleren, toch? Of niet? Absoluut. Ja, maar de Nederlandse wien is wel duurder als een fles gooie Nederlandse wiencups. Nou ja, ik vind het wel metvallen. Hè. Ik denk dat het heel belangrijk is om de volume te realiseren hoe het in elkaar zit. Kijk, als ik in Chili een wiencups voor €4. En als je dat vergelijkt met elkaar, de uurlonen zijn tot 10 keer zo duur, land is tot 10 keer zo duur, dan kennen ze 3 keer zoveel oogsten. Dus als een fles van €4 door had, zou eigenlijk onze wien €100 moeten kosten. En eigenlijk is het maar €12 of €15 of €10. Dus eigenlijk is het heel goedkoop. Is het gewoon goedkoop. En ik denk ook van, kijk, als je van Limburgse wien geniet, het is toch van hun streek, het is toch van toch eigenlijk bij wijze van spreken een paar kilometer verderop. Dat geeft toch denk ik wel een groot gevoel als je vrung has of lu uit de Randstad of vakantie bent, dat je denkt van, hé, maar dit kunt hier vandaan. En daar mag je ook trots op zijn. Ja. Ja, en heb je nu tips voor de beginnende wienboeren in Limburg? Dus je zegt van, let op, ik ga nu echt een slok drinken. Ja, proost. Nou, ik denk dat, kijk, beginnende wiengardeniers hebben natuurlijk één groot voordeel, dat ze niet weten waar ze aan beginnen. En ik denk als ze het nog zouden weten, dan zouden ze zich nog wel eens 20 keer achter de oren krabben om te gaan beginnen. Maar het is natuurlijk heel belangrijk om te weten wat ze moeten doen. Dan moet natuurlijk eigenlijk gewoon in de wiengard zijn, dat is als groene vingers nodig. Dan moet je toch goed kunnen proeven en goed technisch zijn in de wienkelder, want dan moet je toch dingen doen. Dat is toch allemaal best wel chemisch. En dan moet ze nog kunnen verkopen. En vuren natuurlijk allemaal kleine bedrijven, dus we doen het eigenlijk allemaal zelf. En als ze alle drie te handen, dan moesten toch wel van goede huizen komen, zou ik zelf doen. En het doorzettingsvermogen hebben. En vooral doorzettingsvermogen. En ik denk dat passie, doorzettingsvermogen wel de kenmerken zijn van een Limburgse wienboer. Ik vind deze wien echt heerlijk. Ja, gelukkig. Het smaakt goed. Ja. Dus alle wienboeren, Limburgse wienboeren moeten vooral doorgaan. Absoluut. Wat vindt u zelf nu de allerlekkerste wien? Of is dat een moeilijke vraag? Dat is een moeilijke vraag, want de allerlekkerste wien besteedt niet. Hè. Kijk, dat is op welk moment ze het has. Wem ze bis. Ook heel belangrijk natuurlijk. Als ze met een vrouw bis of met een vriend. Dat vind ik wel. Of als ze bijvoorbeeld de dag wanneer het is, het weekend of 's avonds, welk gerecht ze erbij eet. Dus dat zijn zoveel keuzes. Dus eigenlijk daarvoor is het ook maar goed. Ik heb echt al mijn leven nog nooit dezelfde wien geproefd. Dus het is ook maar goed dat we gewoon allemaal die verschillende wienen hebben. Want anders wordt het toch maar heel erg saai in deze wereld. Absoluut. Dus elke dag een ander glasje wien, dat kunt helemaal goed. Nou, laten we daarop proosten en dat de wienboeren zich blijven ontwikkelen. Ja, heel erg bedankt. Graag gedaan. Ja, heb ze trouwens het nieuws gehoord over de Fortuna, over de voetbalclub? Ja, gaat goed, joh. Ja, wienkenners en voetbal, misschien gaat dat niet zo gauw samen. Ja, normaal is beer, maar we maken niks goed. Ja, want de voetbalclub Fortuna, ze zitten in zwaar weer en ze hebben nu gehoopt op de overname, maar dat bleek een desillusie te zijn. En oud-Fortuna-speler Willy Dullens geeft hier zijn commentaar op. Ik vind de situatie bij Fortuna natuurlijk niet al te geweldig, vooral omdat zij in financiële nood zitten, als ik het goed begrepen heb. Maar ik vind nu wel dat ze in dit geval met deze man een gesprek zijn aangegaan, terwijl het al in Antwerpen niet geweldig was geweest, dat er ook een beetje de zaak, ik wil niet zeggen direct geflasht, maar ook tot niks is gekomen. En dat Fortuna in die situatie waar ze nu in zitten, waar ze echt geld nodig hebben, dus toch een beetje beter kunnen borduren op zekere bronnen. En dit hebben ze wel gedacht. En ik denk een club in nood, of juist een kat in nood, die maakt rare sprongen. Dus een club in nood die maakt zeer waarschijnlijk ook rare sprongen. Maar ik denk dat dit maar weinig kans had tot slagen, vind ik. Ik denk, er moest wel een beetje, als je met een man in gesprek hebt, dan moest wel een beetje zekerheid hebben van tevoren, eerst dat het gesprek aangeeft. En ik denk dat ze dat niet goed genoeg gecheckt hebben eigenlijk. Maar ik vind het wel heel erg jammer voor de club dat het op deze manier afloopt, dat ze dus in dit geval weer van terug bij af zijn. En dat vind ik wel heel erg jammer. Ja, dat is zeker heel erg jammer. Ja, we gaan verder met muziek. Misschien kennen hij Fortuna, de Fortuna-fans een beetje opvrolijken. Het is namelijk Jos Menno uit Weert. En hij gaat zingen Dit is mijn stad. Hier liet mijn geluk aan de poort van het
land. Ik kom ik altijd terug, een onverbreekbare band. Ik heb getwijfeld en gedacht, vol gereisd en vol gezin. Heb mijn plannen steeds weer lacht, want alles bleek te min. Ik voel me toch het beste, hoe mijn weken stangen hield. Als ik heel altijd blijf wonen, krijg ik zeker geen spiet. Dit is mijn stad, hey voel ik me zo toes. Dit is mijn stad, hey kom mee, altijd geen hoes. Dit is mijn stad, mijn weer, hoe ik geboren ben. Als ik heen in het diep kan schieten, heb ik het nog in de zin. De Wierter was een avond, de kermis in de stad. En een gewone zaterdagavond, hey gebeurt altijd wat. Want hemel ligt de liefde van de mensen om ik heen. Hij schijnt voor mij de zon, bij het allerslechtste weer. Dit is mijn stad, hey wil ik me zo toes. Dit is mijn stad, hey kom weg, altijd gerne hoes. Dit is mijn stad, mijn weert, hoe ik geboren ben. Als ik heim in het diep kan slieten, heb ik het nog in de zin. Dit is mijn stad, hey wil ik me zo toes. Dit is mijn stad, hey kom mee, altijd gerne hoes. Dit is mijn stad, mijn weer, hoe ik geboren ben. Als ik heim in het diep kan schieten, heb ik het nog in de zin. Als ik heim in het diep kan schieten, heb ik het nog in de zin. Ja, Josma, er is dus een heel nieuw paard opgeslagen, namelijk het paard van de Limburgstalige muziek. En 13 oktober is er te zien in Theater De Munt met zijn allereerste theatershow. Wie hem ook een nieuw album heeft uitgebracht is Roy van den Broek. Nou gaat het los. Hij heeft metgedaan aan het muziekprogramma Daar zit muziek in. En jij kunt deze cd van hem winnen door te mailen naar Limburg vandaag @tvl. Dan moet je even bijzetten aan welk programma hij heeft metgedaan. Ja, vandaag werd er in Parijs een hele bijzondere auto gepresenteerd. Niet zomaar een auto, maar een auto die riet op waterstof. En aan de telefoon heb ik Jacques Kimman. Hij is lector Nieuwe Energie op de Zuidhogeschool. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, hoe revolutionair is dit?
Nou, de techniek bestaat al langer, maar het revolutionaire eraan is dat de auto gewoon op de markt gebracht wordt. En dat dus er gekeken wordt van hoe zich dat gaat gedragen in de markt. En je kan natuurlijk zorgen dat eerst een hele infrastructuur wordt opgebouwd, maar je kan ook gewoon eraan beginnen. En dat is nu gebeurd. Ja, en waterstof is natuurlijk, het is onuitputtelijk en de energie die vrijkomt is waterdamp. Dus het is heel milieuvriendelijk. Maar ik heb wel begrepen dat om die energie op te wekken, of dat het heel veel energie kost. Hoe zit het daarmee? Ja, energetisch gezien is het misschien niet het meest gunstige procedé. Maar het zou wel eens kunnen zijn dat waterstof heel makkelijk te vervoeren is en heel goed past in onze infrastructuur. Dus benzinestations zou je gewoon waterstof kunnen tanken. Terwijl met elektrische auto's moet je aan huis tanken of op je werk tanken. En op zich is dat natuurlijk ook goed te doen, omdat iedereen een stopcontact thuis heeft. Alleen de actieradius daarvan is wat minder. Dus het is al met al toch nog milieuvriendelijker dan, zo'n auto op waterstof? Eigenlijk zijn het alle twee. Een auto op waterstof is ook een elektrische auto. Omdat waterstof via een brandstofcel wordt omgezet in elektriciteit. Dus daarna is het gewoon precies hetzelfde. De vraag is hoe die waterstof wordt gemaakt. Als je die met zonne-energie maakt, dan is het heel milieuvriendelijk. Als je dat op een andere manier maakt, dan gebruik je toch weer fossiele brandstoffen. En dat geldt ook voor je elektrische auto. Eigenlijk moet je die opladen aan de zonnepanelen op het dak van je huis. En dan is het super milieuvriendelijk. Ja, en die auto is vandaag dus voor het eerst gepresenteerd in Parijs. Wanneer komt die naar Nederland? Nou, dat wat ik in de pers lees al volgend jaar. Dus dat is al veel sneller dan men 5 jaar geleden dacht. En dat is ook een goede zaak. En het gekke is dat bijvoorbeeld met elektrische auto's, het dringt toch nog niet echt snel door. Terwijl ik heb zo'n ding en ik ben er 100% tevreden over. En je hoort toch nog heel veel mensen zeggen dat er allerlei nadelen aan zitten. Maar ik zie ze niet. Bijvoorbeeld, maar één nadeel zou kunnen zijn het tanken, toch? Dat is nu een probleem voor elektrische auto's, maar dat is ook voor die auto's op waterstof. Nou ja, het grappige is, 80% van de mensen rijdt niet meer dan 160 kilometer per dag. En de actieradius van zo'n auto is 160 kilometer. Dus voor 80% van de doelgroep zou die nu al heel goed voldoen. En wat gaat zo'n auto dan kosten? Nou ja, dat is moeilijk te vergelijken omdat die modellen er heel anders uitzien. Agentschap heeft uitgerekend dat je binnen 5 jaar hem ongeveer terugverdient. Maar je zit eigenlijk koeien, paarden en kippen met elkaar te vergelijken. Een elektrische auto doe je vooral als tweede auto voor de korte ritten. Woon-werkverkeer, dat soort dingen. En daarvoor doet hij nu al heel goed voor. En dan heb je ook geen oplaadstations nodig, want je kan hem gewoon thuis opladen. Oké, nou dat is handig. En wat kost een tank waterstof? Nou ja, dat hangt helemaal. Kijk, er zijn 2 of 3 tankstations in Nederland, dus dat zal wel duur zijn. Maar hoe meer waterstof geproduceerd gaat worden, des te goedkoper het wordt. En dus nu is waterstofauto nog vrij duur, denk ik. Alleen als je er niet aan begint, dan zal het ook nooit goedkoper worden. Dat is een soort kip-ei-probleem. Ja. Uiteindelijk moet één ding is zeker, benzine wordt onbetaalbaar. Kijk maar naar de dieselprijs. De afgelopen 3 jaar is die verdubbeld als je de belasting eraf trekt. En mijn voorspelling is dat dat wel doorgaat. Dus we moeten echt met een alternatief komen. Ja, en dit zou dus een goed alternatief kunnen zijn. Ja. Oké, nou ik dank u wel voor uw toelichting over dit onderwerp. Graag gedaan. Dank u wel. Ja, dames en heren, we gaan ver terug in de geschiedenis, namelijk naar de tijd dat de bokkenrijders actief worden. En daar praat ik over met Jo Bertolet, dagvoorzitter van het Bokkenrijderssymposium, en met Peter Altser, PR, oftewel woordvoerder. Ja, wanneer worden die bokkenrijders eigenlijk actief? Tussen 1700 en 1800 zijn er 2 periodes geweest van 20, 30 jaar dat die actief worden. En waar komt de naam bokkenrijders nu eigenlijk vandaan? Omdat ze in de idee van de mensen door de lucht vlogen op een bok. En dat bleef bestaan. En om op een bok te kunnen vliegen, moesten bokkenkroet gedronken hebben. Bokkenkroet? Bokkenkroet, dat is een speciaal drankje. Ja. Wat die bokkenrijders dan te drinken kregen in een herberg. En als ze dat gedronken hadden, kosten ze vliegen. En was het dan niet zo, ik bedoel, ik heb net ook al een slok vliegen, maar was het dan niet zo dat ze te veel van dat kroet hij gedronken? Ja, dat was het zeker. Dat ze kosten vliegen. Ja. Dat is het dat was het, ja. Ja. En in welke gebieden worden ze actief? Voornamelijk in Limburg, toch? Nou, in Nederlands Limburg, in Belgisch Limburg en in de Kreis Herzogenrath.
in Duitsland. Want het internationale bokkenrijdersgenootschap, die dus zaterdag dat symposium organiseren, die hebben leden uit Nederlands-Limburg, Belgisch-Limburg en ook uit de buurt van de burg van Rode. Ja, en dan zag ik net al bij de opening, worden het nu echte bandieten of worden het Robin Hoods? Hoe zou je dat kunnen omschrijven? De waarheid ligt in het midden. En daarom nemen we dat symposium dat dan ook toerist in eigen land. We weten heel veel niet van onze eigen geschiedenis. En daar gaan we nu op zoek in. En jij zit ervan overtuigd dat ze hebben bestaan, toch? We zijn er wel van overtuigd dat ze hebben bestaan. We zijn er ook van overtuigd dat er overvallen gepleegd zijn. Maar of het werkelijk zo dramatisch is als wie het geschilderd werd, dat is een maar zijn er dan bewijzen van? Of hoe kun je dat zo zeker weten? Er zijn bewijzen van, ja. Zoals? Overlevering. De kloes op de Schaasberg die is vervallen. De kerk van Klummen is vervallen. Oud-Valkenberg, het kerkje, hebben ze vervallen. En dat hebben ze allemaal op vliegende bokken hebben ze dat gedaan? Zegt men. Zegt men. En zijn er ook echt namen bekend van mensen die dat toen bijzochten? Ja, als de kals over Klummen. En we gaan het met name over Klummische bokkenrijders en bokkenrijderslocaties hebben. Scheel Henske, Kuipt en Toebak. Scheel Henske. Ja. Weer een retra. Dat worden dus allemaal die in de gehuchten van Klummen woonden. Dat worden typische de bokkenrijders? Ja, dat waren meestal arm lui die dus moesten zorgen dat ze brood op de plank kregen. Die houden niet veel, kosten hun kinderen geen eten geven. En ja, daarmee eigenden ze de stad van rijke lui of van rijke boeren toe. Ja. Omdat ze vonden dat, dat kunnen ze weer bij Robin Hood doet. Die kan doet gewoon. Ja. Dus klauw het bij de rijken en geven dan de armen. Ja, nu is er aankomend weekend een symposium in Klimmen. Wat gaat er allemaal gebeuren? Op het symposium daar komen een aantal sprekers. Die gaan met name in, wat je zag, op de geschiedenis van de bokkeriers op en rond Klimmen. En dat alles werd een beetje geladeerd met muziek en een tas koffie en een lekker stuk vla. En wie komt er dan spreken? Iemand van de Heemkundevereniging van Klummen. Ja. Iemand van het Rijkheid, het Historisch Museum in Heerlen. Olof Braat. En nog een Belgische spreker. En dan is er ook nog een bokkenrijdersfestival, dat is wel heel erg anders. Ja. Het symposium, wat gaat er gebeuren? Dat is het zondags. Daar werden sketches opgevoerd vanaf het oprichten of het bokkerier weren tot en met het gevangen nemen en berechten. Nou, dat berechten dat doen we bij ons niet, want plotseling kunnen alles weer goed. Wie in een goed toneelstuk dus ook. En werden ze vrijgelaten. In de tussentijd werden er ook door het mannenkoor liedjes gezongen. Samen met kinderen van de basisscholen uit Klummen en Ransdal. Er is een tekenwedstrijd geweest voor de jeugd. En daar zijn dus een paar winnaars uitgekomen. En die werden die dagen in het zonnetje gezet. Het bokkenrijdersbeer wordt binnengebracht met een bokkenwagen samen met de dubbelbok. En dat wordt dan feestelijk aangeslagen door de peetvaders van het symposium en het genootschap. Maar komt de naam, dat bokbeeld dan ook van de bokkenrijders af? Bokkenrijerbier is dus gemaakt door een Belgische brouwerij. En dat is dus geënt op de bokkenrijders. Ja. En overal hoe de bokkenrijders en het bokkenrijdersgenootschap gaat organiseren, daar wordt dat beer gezet. En hoe denk jij zelf over de bokkenrijders? Wat is ook een band door met? Ja, voor mij leest het verhaal van de bokkenrijders nog immer als een jongensboek. Ik heb vroeger op school het ritueel behandeld. Ik geloof dat tegenwoordig niet meer zo dik gebeurt. Maar ik heb het immer ervaren als een spannend jongensboek. En heb je er wel eens van wakker gelegen? Nee, dat niet? Ik ben niet zo snel bang. En vreugd dan? Hoe heb jij die bokkenrijders als kind beleefd? Spannend. Spannend. Mysterieus verhaal. En nu hebben we zo gehad van, het wordt tijd dat we die geschiedenis overdragen op de jeugd, op de scholen. Want leeft er nog een beetje bij de jeugd van tegenwoordig? Nee, bij de jeugd van tegenwoordig leven andere dingen. Maar als ze dus een lezing geven in hun taal over de bokkenrijders en als ze metnemen op een wandeling langs bokkenrijders gerelateerde punten opklimmen die we nog genoeg hebben,
dan begint het te leven. En waarom vind je het zo belangrijk dat de kinderen dit vooral weer leren? Het geurt een beetje bij de Limburgse cultuur en de historie. Ja. Het is ons eigen geschiedenis. En de geschiedenis van klimmen. Ja. Dus je hebt een druk weekend voor de boek. Ja. Moet je nog veel regelen of is het allemaal rond? Het meeste geregeld is gebeurd. En het wordt nu spannend of er veel u komen natuurlijk. Ja, door dit programma natuurlijk wel. En nu komen ze allemaal massaal naar klimmen. Dit is zaterdag en zondag. En vanaf hoe laat en waar moeten ze zijn? Zaterdag vanaf 12:30 in zaal Keulen. Het symposium. En zondagmorgen beginnen we om 10:30. Oké. En er is ook een mes in de trend van de bokkenrijders van toen in de kerk. Nou, dan wens ik u heel veel succes en plezier aan komend weekend. Dus dames en heren, mocht je nog wat meer willen weten over de bokkenrijders, kom dan komend weekend nog klimmen. We gaan nog even uit voor de reclame, maar blijf vooral kijken, want zometeen gaat Ronald zien vooral doen. Hij is jong en is helaas ongeneeslijk ziek. Tot zo naar de reclame. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.